Feliz noite para cada presente e feliz sábado. Een gezegende avond voor ieder die hier is en een gezegende Sabbat. Eclesiastes 20 Prediker 20 is mijn lievelingstekst. is tami texto como ita gusta. Hij zegt, Eta bisa, nos prosiguiere de nos mes traducción. Amita Senhor vosso Deus, cana segundo mi estatuto nang, e guarda mi ordenança nang, e cumpli ko nang, santifica mi sabat nang, e nang lota sinal entre ami ku vosso, pa vosso porsa ku ami ta Senhor vosso Deus. Amen. Com a palavra não aqui, me quero evitar uma palanta para assim nos possa palavra de oração. Met deze woorden wil ik ieder uitnodigen om op te staan, zodat wij in gebed kunnen gaan. Laten we bidden. Nos Teresa. Nos bom Deus que está de altura no cielo, santificar, lavar e glorificar seu nome, Tata Santo. Onze geliefde Hemelse Vader, geloof en geprezen zij uw naam in de hemel. Awe noite nós sabemos vez mais na bocas. Nogmaals zijn we in uw bedehuis gekomen. Dia, a noite mais de pão que botim preparar para nós. Een dag, een avond die gij heeft voorbereid met het brood des levens voor ons. Tata Santo, awe noite, tá conosco. Lieve Vader, vanavond wees met ons. Por natur nos picaram of nos transgressionen que nos por cometer durante de semana. Se is dan consciente of is dan inconsciente. Vergeef ons al onze zonden en ongerechtigheden die wij de hele week hebben begaan, bewust en onbewust. Santifica-nos a noite para receber bopang. Heilig ons zodat wij uw woord kunnen ontvangen. La coisa que porta transformação de nós e de nos carácter para Shelo Tata Santo. Laat dit een verandering mag zijn van ons en ons karakter voor de hemel, Vader. Que da ku e persona não ku ainda não llega. Zij met de mensen die nog niet zijn aangekomen. Assim não pode chegar sano e salvo na boca Tata Santo. Zodat ze veilig hier mogen aankomen. Essa que na nos pedido. Dit vragen wij u. Não passou nos digno de nada. Niet omdat wij het waardig zijn, Vader. Que perdona de nos picanan. Maar met vergeving van onze zonden. En dus in naam van Cristo Jesus. In de lieve naam van Jezus Christus. Amen. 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 Nós vamos parar. We kunnen blijven staan. Nós estamos cantando gelijk nos tema de campanha aqui e me quero invitar e prestim riba púlpito assina ku nos for canta junto com e tema e cantica de tema. Wij blijven staan zodat wij het themalied kunnen zingen die wij de hele week hebben gezongen. Nossa é ora com Cristo tá bini, ao que sinal não tá bisa e tá cerca, lui tá bem cumprir sua promessa preciosa, ora sim. Busca salvar.
Ora sí nos está bien, sea clara y vigila, está bien, aleluya, aleluya, está bien de lluvia, con gloria disfrutada. Ora sí nos Amém. Glória a Deus. De mesma maneira, nós seguimos canta. Nós canta cantica 5:30 dia para dia. Oh, sorry. 5:32. Dia para dia. Cada dia Cristo tá meu amigo, está mi consuelo del dolor, mi ta confia del su amor eterno, está quita ansia y temor. Ribatura está mi Salvador, su perfecto paz y amor, del su amor tan grande y infinito, está duna siempre mío. Cada dia Cristo tá esperando para me gozar do comunhão. Eta proteja-me de perigo, eta entregue mi coração. No por ti, aquí amor más grande, tú es un de mi buen Salvador. Denme sempre te ayuda-me, me ta confia de su gran poder. Oh Senhor, ajuda-me cada dia, para mi viva, para vos glória só. Dengue mundo que bota me guia, me que cana aqui bom. Mita confia democra justicia, democra misericórdia só. Oh Senhor, ajuda-me de mi vida, para mi cada alma não pavor. Nós está experienciando Salvador cada dia de nossa vida, para nós está confessando que está bom de nossa alma. Sabe se nós vai cantar cantica 5:30, mi alma está bom.
nosso coração, que está bom com nossa alma de Jesus. E está doce que nós sabemos isso, pastor, nós está com grande sua fialdade dá para nós. Grande tá boa fialdade, cantica xing. Grande tá boa fialdade.
Dank je, praise-team, para Dank u wel voor de prijsteam. un servicio de canto divino, of no, Voor Romana? een hemelse zangdienst. Wat? Is het niet zo, broeders en zusters? Hoy noche nos trabaja así, algo diferente que normal. Vandaag doen we iets anders dan normaal. Normal nos tiene cápsula de salud, Normaal hebben we onze capsule van gezondheid. pero hoy lo mi ve la romana será conocido hoy en ministry. Vandaag laat ik u kennis maken bij de ANW Ministry. Nos ministerio ha comenzado una manera inesperada y inexplicable. Ons ministerie is begonnen op een onverklaarbare manier. Taba un día conmigo, brother Steven, taba sinta, Broeder Steven en ik zaten anto nos quiera lanzar una campaña. en we wilden een lezing beginnen. Ahora nos trae het plan, Toen we die plan hadden gemaakt, het was niet makkelijk. no estaba tan fácil. Pues en abordo aceptaba wanneer nos ha verwacht. Want het is niet uitgekomen zoals wij dachten. Pero Jesús amove, Espíritu Santo amove. God heeft bewogen en de Heilige Geest ook. Y den e campaña En in die lezing, Jesús a forma AWN. in die lezing heeft God AWN geformeerd. Alexis nos vai buscar sábado na iglesia de Voorburg. Broeder Alexis hebben we gehaald van de kerk van Voorburg. Hij moest, estava tendo que predicar esse sábado aí. Hij moest die Sabbat prediken. Então me digo, brother Steven, bang para ik ga aqui nos timester. En ik zei tegen broeder Steven, kom, want we hebben die broeder nodig. Então, assina nang dos asinta e tra e predicatie nang pa e campaña. En zo zijn ze samengekomen en hebben de preken voorbereid voor de lezing. E prome pergunta conos ahasina e iglesia pa lanta e campaña. De eerste vraag die we aan de kerk stelden om de lezing te beginnen was... Roma, mita masya eerlijk mis, nos ahanya, porta duro di dal de nos cara. Ik ben heel eerlijk, de deuren waren gesloten. Pero pa gracia divina di Espíritu Santo, ela queda persistir. Maar door de genade van de Heilige Geest bleef hij volharden. Eu nos decidi de hacer sin jong iglesia. Toen hebben wij besloten om het te doen zonder enige kerk. Pero así na mes nos ahanya apoyo toch voor die membro na die iglesia refugio. Toch hebben wij de aanmoediging gekregen van de kerk van Refugio. Campaña começar. En de lezing was begonnen. En het was mijn eerste keer. Estava também promebia. Dus não estava tão fácil para alanta e campaña. Het was niet makkelijk om de lezing te beginnen. Pero lo que comitava também tá, Maar wat ik zag was, se me is een fout, als ik iets fout deed, de Heilige Geest ging het rechtzetten. Ela botte recht. Deus estava tá direito. de Heilige Geest ging het recht trekken. Anto, se nós começar laat, En als we laat waren begonnen, Espírito Santo estava tá lá que mensagem chega toch. liet de Heilige Geest de boodschap toch doorkomen. Dus a noite também nós está laat. En vanavond zijn we weer laat. Pero mi quer sama ja akkoord con ons ta ti mag direct tempo. Maar ik denk dat wij de toestemming hebben gekregen om iets verder over de tijd te gaan. Dus sinta aandachtig. Dus zit aandachtig. Pero promete sei me te olvidando algo. Maar voordat de lezing begint, ben ik al iets vergeten. E miembro nan di AWN. De leden van de AWN, Según a campaña tabay, zoals de lezing voortgaat, nós temos ter tradução. hadden we vertalingen nodig. Alexis di mi prima ta master. Alexis zei, mijn nicht is heel goed. Dus zijn nicht kwam erbij. Dus prima abinhaseka. En vanavond is via Linda, ik weet niet waar ze is. Via Sa onde está? sim, amém.
Esta bezig te voorbereiden. Oké, zeg je het via Linda? Dit is Violinda. En toen zo kwam ze erbij in AWN. Ando asina itambe bin zeker die AWN. Probleem 1 opgelost, we hadden Un vertaler. problema worden solucionado. No En wat een vertaler. Iki un traductor. Ja, het is honkbalteam met die twee. Ja. Después die essay, Anaku Argenis Ablo. Daarna kwam Anne en Argenis erbij. Nang asinta na kaswak e campagne paridia. Ze zijn thuis gebleven en hebben de lezing gevolgd. En ze zijn vanuit Zwolle, toch? Inabi foi Zwolle, não tá verdade? Tot Den Haag toe. Tena Den Haag. Om te helpen met het campagne. Para ajudar com a campanha. Toen dat hadden wij iemand die de sabbatschoolprogramma kon houden. Assim nós saímos único por ter o programa de sábado school. Iemand die met mij kon ruilen met hosten. E único por cambia comida em rooster. Y no son team praise team tampoco. En we hadden ook geen prijsteam. Dus heb ik de oudere dames gebeld van vroeger. Dus me ayama era humana ambieu de antes. Die wist die goed konden zingen. Começar com anta canta bom. Maar ja, tot mijn verbazing waren ze niet hetzelfde gebleven. Pero não é que Maar ze weten, ik hou van jullie. Pero sen sabe sim você. Ja. Maar toen begon de praise team. Assim é prijsteam a começar. En ze zongen niet goed. E não canta bom. Maar Pero het was heilig. estava tá santo. De Heilige Geest was elke avond te voelen. Bobo estava tá sinto Espírito Santo toda a noite. Después de essay Daarna wilden mensen eten. ele tá que comida. Ik wist veel van eten, Me estava tá sa roupa de comida. maar ik hou niet van koken. Pero me nota gusta cozinhar. Keukenprinsesje ben ik niet. Que Zeg com het eerlijk princesa, daarin. me nota. Als het moet, moet. Se mester, mester. Maar hoe ga ik koken voor zoveel mensen? Pero como tá começa a cozinhar para cima tanto gente. Dus het bleef me niet anders dan de moeder van Violinda te vragen om ons daarbij ook te ondersteunen. Não queda nos nada outro para pedir. É mama de Violenda para sostener nos. En het was de grootste winst van het groep. E essa é ganache de mais grande para o grupo. Want zij is een medical missionary. Para sobre é missionário médico. En ik wilde medical missionary zijn. E a mim estava médico missionário. Ik ging volg lessen aan van medical missionary. Ik volgde de lessen van de medische missionaris. Maar ik miste wat dingen. Pero me estava falta algum coisa. En toen kwam zij ook in het team. E assim é também a binding é team. Dus als ze vandaag kan opstaan, zuster Janine. Se bopolanta para a hermana Janine. Ze is onze consejera. Ze is onze Adviseur. Ja. Ze is onze moeder. Esta nos mama. Wanneer we iets hebben, gaan we rechtstreeks eerst naar haar. Se nós temos coisa, nós também mesora na secadinha. En dan heeft zij altijd de perfecte woorden om de probleem op te lossen. E sempre tem a palavra na perfeito para solucionar o problema. Dus en zodoende zijn wij AWN geworden. Assim nós também AWN. Argenis had zijn eigen ministerie. Argenis tem seu mesmo ministério. Na pie de Jesus. Aan de voeten van Jezus. Brother Steven had zijn eigen ministerie. Roman Steven dat tem seu mesmo ministério. Ainda de Esperança. Is nog hoop. En brother Alexis had ook zijn eigen ministerie. E broeder Alexis também tem seu mesmo ministério. Watchman on the wall. Watchman on the wall. Atalaya de Maestro. Que é o holandês? Guardador. Guardador de maestro. Ja. Dus, en zo gingen we vragen, hoe gaan we de hele groep noemen? E nós apontamos, nós mesmo nós trabalhamos em grupo. En toen zei ik AWN. En ik heb me avisa AWN. Want het is A van Ainda de Esperança. Het is A van, er is nog altijd hoop.
wij van Watchmen on the Wall En wij van de waakman. en van Napia de Jesus. En van aan de voeten van Jezus. Dus de Het is in het volgorde, kabinet. de volgorde dat God ze in plaats heeft geplaatst. Het ding is, volgorde que Dios pone. Y awe nos tremendamente feliz y contento. En vandaag zijn we heel blij, Pasó un trabajo que está duro, want dit werk is heel hard. pero es un trabajo que acercarnos cada uno de una manera personal a Cristo. Maar het is een werk dat ons allemaal persoonlijk dichter bij Jezus heeft gebracht. Y awe noche me que aconsejar cada joven sentada en iglesia awe. En vanavond wil ik elke jeugd aanmoedigen. Beni iglesia tur sabat. Kom elke week naar de kerk. Studia bo Bijbel tur dia ten culto. En bestudeer je Bijbel elke dag en heb een wijding elke dag. Ese nota turcos. Dit is niet alles. Pasombra si bono trapa Cristo, Maar als je niet voor Christus werkt, bono tabuta bo fede in action. dan zet je je geloof niet in actie. Anto kiko Bijbel tabisa facing action ta, Wat zegt de Bijbel? Geloof zonder actie is dood. dus nota importa ki edat boting. Het maakt niks uit wat je leeftijd is, Bisa mi que trapa Cristo. maar zeg, ik wil voor Christus werken. Met 9 jaar kunnen we bij Aimia bisa. Met 9 jaar heb ik gezegd, Wanneer de einde komt, wanneer wat? ora ku fin llega, Wanneer het einde komt, mi que ta na frontline para wil ik vooraan staan y defender Cristo. en Jezus verdedigen. Pensei, awe mi que apresentava sang, mi predicador de awe noche, que está nos lasto a noche, En voor vanavond, de laatste avond, wil ik u de predikant voorstellen. dat is brother Argenis. Dat is broeder Argenis. Dus kurumanan sa ku awe nos nota acaba nuevor. Dan weet u, we eindigen niet 9 uur. Dus Argenis, Dus Argenis, pansi. kom verder. Uitdaging? Oh ja. Kom goed. Oké. Estou apontando, né? Juist. Oké, feliz e dulce a noite, meu irmão Tour. Een gezegende, hele fijne avond voor iedereen. E feliz sábado. En een gezegende Sabbat. Ja, sim, não sei? Zijn we er? Sim? Feliz e dulce sábado, minha irmã. Een gezegende Sabbat, broeders en Nós zusters. estamos contentes que nós podemos apresentar hoje noite. Zijn we blij dat we aanwezig kunnen zijn vandaag? Amém. Agora é penúltimo dia de nossa campanha. Amen. Ik ben de laatste onderdeel van onze campagne. É de 7 dias, minha irmã. De 7e dag, broeders en E nós zusters. estaremos de 7 dias de cima. En we zijn op de 7e dag van de week. É dia mais dulce de cima.
De meest heerlijke dag van de week. Também nós está apartar momento específico para nós dedicar completo na nosso Senhor. Dat we een moment apart zetten zodat we het volledig kunnen Zie. toewijden aan de Heer. E nós está sossegar a curva física En we rusten het lichaam ook fysiek, de maneira que a mente por funcionar optimal tam. zodat onze geest, onze verstand ook goed kan functioneren. Irmã, já acaba nós tem 6 temas atrás de lomba. We hebben nu al 6 thema's achter elkaar. A minuta tá que a campanha que termina mês. Ik wil helemaal niet dat deze campagne gaat eindigen. Ah, que men die já acabou tem 6 temas, nós tá na bobo bisa e dia quase final. Dus we hebben dus 6 thema's gehad en we zijn nu bijna aan het einde gekomen. Amanhã é o último dia de nossa campanha. Dus morgen is de laatste dag van onze campagne. Pero Maar enta que daqui não se. het blijft dus niet hierbij. E treina sali Dus de trein is van e start nota gegaan stop. en die zal niet stoppen. Sim? Amen. Amen, minha irmã. Amen, broeders en Bueno, zusters. a noite, minha irmã, estima. Dus vanavond, geliefde broeders en zusters, Deus a inspirar-me com tema God heeft mij geïnspireerd met een thema como que compartilho com você. die ik met je wil delen. O tema aqui não te vira echt sermão que me mode escuta a mi papia hopi. Dus deze thema's zal anders zijn. Je gaat me niet heel erg horen praten. É mais estudio. Het is meer een studie. Sim? Que me di nós temos ter de mais estudio com sermão. Dus we hebben meer studie nodig dan een preek. Esse é o conselho divino que eu guardo do nana nós. Dus dat is de hemelse advies die aan ons is gegeven. Me toca agora que prometo tema que nós começar. Ik weet dus dat de eerste thema waarmee we zijn Nós begonnen. começar com o câncer incurável. We zijn begonnen met ongeneeslijke kanker. Tabata afgelopen de Sabbat. Dus dat was afgelopen Sabbat. Sim? Caminho nossa mira com nós cada hoop beata justificar nos próprio error não. En we zagen dus dat we heel vaak onze eigen fouten rechtvaardigen. Pero nos Deus, Jesucristo, nos Salvador, Maar onze God, Jezus Christus, onze redder, eta busca e pecador hij zoekt de zondaar que te reconhecer seu error não, die zijn fouten erkent. para e por justificar. Zodat hij hem kan rechtvaardigen. Botei comigo? Zijn jullie met mij? Vervolgens, Daarna, seguintemente, dus de volgende gedachte. nosso irmão Steven Dus onze broeder Steven, a começar com tema, dus die is begonnen met een thema. ela cuida contexto de Lázaro. Hij nam dus het vanuit het standpunt van Wat é Lazarus. importante, meu irmão, estimar, En het is belangrijk, mijn geliefde para broeders nós en por zusters, recapitular, repasso zodat we het nogmaals kunnen de samenvatten. que conosco binta deal com ele durante a campanha. Zodat we weten waar we mee te maken hebben gehad tijdens de Em campagne. bano tá com bimba, escute hora e pico aqui dentro. Maar het is nutteloos als je hier bent gekomen en 1 uur naar Babai achter hebt en geluisterd. turcos a verwijder voor die dembo sistema de momento. En je gaat dus weg en alles is weg vanuit je verstand. Corda que te palavra ta inspira fé de ende. Bedenk goed, het woord geeft geloof in de mens. Ja, we noite nós temos que pedir Deus para sua palavra que da centrar em nosso coração. En daarom moet de Heer vandaag vragen, zodat zijn woord in ons hart blijft. Depois nós irmão papo abini com tema que diz no mishi ku etapa de arca. En daarna kwam onze broeder Papo met een thema van, raak het verzoendeksel niet aan. Pa sombra quem etapa de arca te representar trove? Van wie vertegenwoordigt deze verzoendeksel? Cristo Jesus. Jezus Christus. Nós tem Zijn we er? Steven não, Argenis. Argenis. Abini com tema depois. Hij kwam daarna met een thema. Conosco que é juízo tiki of é juízo investigador. We hebben het gehad over het onderzoekend oordeel. Ja, nossa coelha de contexto de dia nan de Noé e dia nan de Judiende. We hebben gekeken naar de dagen van Noah en de dagen van de zoon van de Ja, mens. e nós mira claramente, mira humana estimar, mesmo que Noé estava dando verdade presente, En we hebben duidelijk gezien, geliefde broeders en zusters, zoals Noach een waarheid had. pedia nan de Judiende também tinha verdade presente. Voor de tijden van de zoon van de mens is ook een tegenwoordige E waarheid. nós estamos piando com mesmo Noé, su dia nan a começar a word cantar desde que ele começa a predicar a verdade presente. We vertellen ook over de tijd van Noach, toen hij dus begon om de tegenwoordige waarheid te É verkondigen. verdade presente de Judiende também tinha momento que ela começa e momento que acaba. En de tegenwoordige waarheid van de zoon van de mens heeft ook een moment dat dit is begonnen en dat het zal eindigen. E esse é o que nós estudia tiki, nós não há o tempo para desenvolver bom. Maar daar hebben we dus ook over gestudeerd. We hebben niet genoeg tijd gehad om het helemaal af te ronden. Pero nós compreender parte aí sim. Maar we hebben dat onderdeel wel begrepen. Steven bin com tema depois. En Steven kwam daarna met een thema. É de wak. En hij zei, Ora kijk, com candela que é bocurpa, wanneer je lichaam in vlam staat,
Awa botim estepa pagé. heb je dus water nodig om het te blussen. Então nós estamos papiando de candela de picaco ta asota e curpa. En we hebben dus over het vuur van de zonde die het lichaam overneemt. Então é único awa que pode pagar candela de picate awa de Cristo Jesus. En de enige water die de vuur van zonde kan bedwelmen is die van É Jezus. awa bibu. De levende water. Nosso romance tem mais papo. En onze geliefde broeder Papo, Ela vem com tema. en hij kwam met een thema. É de com e homem por drente festa de casamento vestir. En hij zei, hoe kan die man het feest van het huwelijk binnenkomen? Depois você wordt sacado de festa. En daarna wordt hij dus weer uit het feest weggegooid. E passa. Wat is er gebeurd? Com ela drenta. Hoe is hij daar Que me binnengekomen? cheidem. Hoe komt hij daar? Simpanha de casamento Zonder vestir. kleding van de bruiloft aan. Ei? E na nossa mira claramente que ela cuida contexto de juízo normais pré-advenimento of juízo investigador. En daaruit zien we dus dat hij nogmaals over het onderzoekend oordeel heeft gehad. Agora, En nu, awe, vandaag, nós temos tema. hebben wij een thema. Het tema ta papia e ta bisa En het thema zegt het volgende. adorando Deus falso Aanbidding van valse goden em el templo de Deus. in de tempel van God. Uau! Wauw. Único me dá uma palavra de oração. Laten we even, gaan met me mee in het woord van gebed. Amante Tata Celestial, Onze almachtige Vader in de hemelen zijt. aba permitir que nós cada por aí aqui não sane salvo. U hebt toegestaan dat we hier allemaal veilig konden komen. Va preparar nos coração, oh Deus. U hebt onze harten voorbereid, o E Heer. está preparando o coração de cada presente e cada online En u bereidt ook elk hart voor de persoon aanwezig en ook online. para receber bom mensagem. Om uw boodschap te ontvangen. Me timester de bom poder. Ik heb uw kracht nodig. Nós timester de bom poder. Wij hebben uw kracht nodig. E guia de bo Santo Espírito. Leiding door uw Heilige Geest. Iluminação de bo Espírito Santo. En verlichting door uw Heilige Geest. Para assim nós podemos compreender, oh Deus, que como que papia conosco. Zodat wij kunnen begrijpen wat u tot ons zegt. Papia conosco, passou nós que escutava o noite. Spreekt het ons, want we willen u horen, Heer. Permitir que a palavra, Senhor, Staat toe dat uw woord, Heer, alcançar seu propósito máximo que ela sali com ele. zijn uiterste doel zal bereiken Para waarvoor de die is preparar uitgegaan. o pueblo para Jesus segundo venida. En dat is uw volk voor te bereiden voor de wederkomst van Nós Jezus. te agradecemos, Tata Eterno. We danken u, eeuwige Vader. De nome de Cristo Jesus. In de naam van Jezus Christus. Amém. Amen. Tremendo, meu irmão. Geweldig, broeders en zusters. Het tema tabisa. En het thema zegt, Adorando Deus falso dentro do templo de Deus. aanbidding van valse goden in de tempel van Como God. é possível adorando Deus falso Hoe is het dentro mogelijk? do templo de Deus? Hoe is het mogelijk om valse goden te aanbidden Como in de dat tempel van possible? God? Hoe is dat mogelijk? Você quer que isso é possível? Denken jullie dat dit mogelijk is? Você quer que atualmente tem gente está adorando outro Deus? Denken jullie dat er nu dus mensen een andere God Deus aanbidden? com minúscula, é decir, com no letter, Dus een God zonder een hoofdletter juist? De templo de Deus, in de tempel van God. com minúscula, com hoofdletter. Dus met hoofdletter. Elohim. Elohim. Você quer que isso é possível? Denken jullie dat het mogelijk is? Vamos desarrollar tema que junta we noite. Dus laten we dit samen gaan onderzoeken. Nós também começar a analisar texto, Dus we beginnen eerst een tekst te analyseren. sacar voor je boekje de 1 Corinthians 10. En dit halen we uit 1 Korintiërs 10. Me tenho que confessar, humana, En ik moet even iets belijden. qualquer hora que o Papa começar a suprimir texto, Dat wanneer Papen met zijn eerste tekst ela begon. comecei na 1 Corinthians 10. Hij begon hem ook met 1 Korintiërs Então me 10. diz Deus, bota bom. En toen zei ik, oh God, u bent goed. Passou, tá, Deus está inspirando seu orador na de campanha aqui. Want God is degene die zijn sprekers Que a inspireert. mensagem da cana drenta bonita, bonita. Dus onze preken die lopen allemaal in elkaar Wat denk je, samen. Omi? Zijn jullie met mij? Meu irmão estimado, durante a campanha, Mijn geliefde broeders en zusters, nós tijdens de temos campagne diferentes partes do santuário, de verdade? hebben we verschillende onderdelen van de tabernakel Essa gezien. é o que nós campanha da Dry Rondo DJ, é santuário, Dus daar gaat de campagne over het heiligdom, gezondheid, over die saloon é segundo venida de Jesus en de wederkomst van Jezus e o juízo, en het oordeel. de verdade? Is het niet waar? Agora, En nu, de texto que me digo aqui, in de tekst die ik nu voor je ga bota nemen, mira com o evangelho tá word apresentado em
capítulo 10 de 1 Coríntios. Dus dan zie je hoe de evangelie is gegeven in het hoofdstuk El Senhor 10. me disse evangelho, nós estamos papiando de justificação por meio de fé Dus wanneer ik het heb over evangelie, heb ik het over rechtvaardiging door geloof. e santificação que o pueblo tem que passar depois de avoir justificado, Dus de heiliging waar het volk doorheen moet gaan nadat zij gerechtvaardigd zijn. esperando riba glorificação. Dus hopend op verheerlijking. Vamos aqui com a verdade, meu irmão. Laten we even gaan kijken of dit klopt, mijn geliefde broeders en Onde zusters. caminho de Deus está bisa nós coeta trove? Dus waar is de plek waar God eigenlijk is nu? Den é santuário. In het heiligdom. Que me foi de prometer, mas nossa binta pone hoop ênfase ribesa aqui. Dus vanaf de eerste thema hebben we het heel veel nadruk hierop Para gelegd. mira com nós, não tem que skip nos vista nem nos passo não com nota foi de santuário. En daarom moeten we ons aangezicht constant op het heiligdom E houden. de nós tem que queda. En daarbinnen moeten wij Para blijven. Nanta explica nosso plan de salvação em sua totalidade. Vandaar wordt het totale plan van God uitgelegd. Agora, En nu we nós também deal com parte sumamente importante de santuário. Dus vandaag gaan we over een heel belangrijk onderdeel van het heiligdom hebben. Nossa binta papia basta de campamento. We hebben het gehad over de kamp. Caminho de pueblo estava a campa rondou de santuário, não é verdade? Dus daar waar het volk van God om van het heiligdom heen Nossa zat. passa bem para dentro, nossa chega no átrio, Dus je komt dus naar binnen en dan kom je bij het atrium. voorop. Voorhof. Het thema está duidelijk van ons Roman Steven. En deze thema is heel duidelijk door broeder Steven. Je kan dus niet komen bij de wasbak als je niet eerst gestorven bent bij de offer. Ayer nos Altaar. Roman Papa toche parte un tique de lugar santo. En onze broeder Paap heeft het gisteren gehad over het Ela heiligdom. toche parte de candelario. Hij heeft het gehad over de kandelaar. Ja? Pero ora que nos dentro de lugar santo, Maar wanneer we dus in het heiligdeel komen, que nos está en nos mandreche. wat zien we dus aan onze rechterhand? E mensa di De pan. tafel der broden. Ok. Na nos mandreche nos está en mensa di. Aan onze rechterhand vinden we de tafel van broden. Agora como bisa 1 Coríntios 10 me também que e evangelio Pablo. En ik zei net al, in 1 Corinthians 10 gaan we het hebben over het evangelie. Evangelio no por cana nunca susou. En het evangelie kan dus nooit alleen wandelen. O que é tem cana? Met wat moet het samen O zijn? sumandreche. Met zijn rechterhand. Ora botar dentro do lugar santo que botar aí não? Wanneer je in het heiligdeel komt, wat zie je daar? Botar aí pão não. Daar zie je de broden. E pão den Bijbel te representar Kiko? Wat vertegenwoordigt het brood in de Bijbel? Jesus. Jezus. Na mesmo momento e pão te representar a palavra de Deus. En het brood vertegenwoordigt gelijk ook het woord van Nog God. Zijn we er? Ora nós passa lugar santo 30 é lugar santíssimo. Wanneer we door het heilige deel gaan naar het allerheiligste deel. Nós está em arca. En daar vinden we dus een ark. É arca de pacto. En dat is het gebondsark. Uau. Wauw. De lugar santíssimo aqui. Dus in het allerheiligste. Escucha-me bom, meu En irmão. luister goed naar mijn broeders en zusters. Aqui está caminho de presença de Deus. Tá. En daar is dus de aanwezigheid van God. Kuta woord je mais Shekinah. En dat wordt Shekinah genoemd. Ja? Na onde presença de Deus está habita. Dus waar woont dan de aanwezigheid van God? Precisamente ribe arca. Precies daar op de ark. Kiko tem de arca. En wat zit daar dan in? Ora não sabe je arca. Wanneer we het tabernakel openen, Botahanha Kiko. wat vind je daar dan? E 10 mandamento. Daar vind je dus de 10 Que geboden. mais botahanha? Wat vind je daar nog in? E bara de Aaron. Dus de staf van Aaron. Anto bota bolbehanha Kiko. En wat krijg je dan nog meer? E maná. En daar vind je manna. De com Deus tem que bolbe repetir maná de lugar santíssimo. Waarom moet God nogmaals de manna daar herhalen in het allerheiligste? Maar passa de lugar santo manhã. Dus ik ben door het heilige deel gegaan en ik Na vond hem mijn daar. mandreetje. Aan mijn rechterhand. Dentro do lugar santíssimo, caminho de presença de Deus está. Wanneer ik in het allerheiligste deel kom waar de aanwezigheid van God is. e maná den. En daar vind ik weer manna. Lo que Israel a come den deserto. Wat Israël tijdens in de woestijn heeft Com gegeten. tanto ênfase ribe maná. Waarom zoveel nadruk op de manna? De com tanto ênfase ribe mandrete de evangelho. En waarom zoveel nadruk op de rechterhand van het evangelie? Que te mandrete de evangelho. Wat is de rechterhand van het evangelie? Saúde. Gezondheid. Me tem bisavo, meu irmão, estima. En ik moet je dus zeggen, geliefde broeders en Deus zusters. tem seu amor e misericórdia. Dus God in zijn liefde en medelijden Está sumamente preocupado is hij heel erg bezorgd.
pa bosalu. Voor jouw gezondheid. Bosa di kon Dios sa sina preocupar pa bosalu. En weet je waarom God zo bezorgd is over jouw gezondheid? Nós decidir di asilo que conosco que curpa. Dus wij beslissen nu zelf wat we met ons lichaam doen. Ten eerste, Ten eerste, bono wordu criar pa bo proprio gloria. dus je bent niet gecreëerd voor je eigen glorie. Bono wordu criar pa habo asilo que kubo curpa. Je bent dus niet geboren om te doen wat jij wil met je Pa bo lichaam. come lo que boque. Maar om maar te eten wat jij wil. Bebe lo que boque. Te drinken wat je wil. Bisti lo que boque. En te kleden hoe jij wil. Ba wordu criar pa e gloria di Dios e buki di Isaías te bisanos. Dus je bent gemaakt ter verheerlijking van God. Dat zegt het boek Botei comigo Jesaja. manstima. Zijn jullie met mijn broeders en zusters? Curpa. Dus in ons lichaam Nós temos que glorificar Deus. moeten wij God verheerlijken. Botei comigo? Zijn jullie met mij? Agora, En nu? mas nem me sabe worry. Dus net zoals ik net heb gezegd. Lo que nós está hanha de lugar santíssimo Dus wat wij in het heilig deel, in het allerheiligste é krijgen, 10 mandamentos. heb je dus de 10 geboden. Há 10 mandamentos aqui, Dus vandaag deze 10 geboden, onde tá wordo hanha. waar vinden wij die? Onde 10 mandamentos que tá wordo hanha. Waar vinden wij deze 10 geboden? Onde bara de Aaron tá wordo hanha. Waar vinden wij dus de staf van Aaron? Onde maná tá wordo hanha. Waar vinden wij de manna? Tremendo, meu irmãos. Geweldig, mijn geliefde broeders en zusters. É 10 mandamentos segundo Escritura. Dus de 10 geboden volgens het woord, Deus escreveu den coração de cada um. heeft God ze in de hart van elk persoon geschreven. Tudo que aceitar Jesus, Dus iedereen die Jezus accepteert, é 10 mandamentos tá escrito na mente. zijn die 10 geboden in het verstand gegraveerd. É 10 mandamentos que é lei de Deus, Dus de 10 geboden wat dan de wet van God é is, caráter de Deus, de karakter van God, está escrito em mente. dat staat dus in jouw verstand geschreven. De momento, meu irmão, estima, In je verstand, mijn geliefde broeders en zusters, te caminha que Deus está comunicando com o ser humano. daar is dus de plek waar God dus communiceert met de É mensen. boek de Provérbio 4:23 está dizendo. In het boek Spreuken 23, Cuida bom 3 zegt mente, ons, mas que turcos ribe mundo aqui. bewaak je verstand beter dan alles hier op deze wereld. Ave noite bote mira kubo not corpo sano, Dus vanavond gaan we dus zien dat als jij geen heilig lichaam no hebt, porte mente sano tampoco. kan je dus ook geen heilig verstand hebben. E para mi mente tá sano, En om ervoor te zorgen dat ik een heilig tá verstand heb, determinar o sistema como está atendendo com mi corpo. en dat wordt bepaald hoe ik met mijn lichaam omga. E bara de Aaron, Dus de staf van Aaron, e também tá de mente. en die zit ook in het verstand. Bom para que tu na geno? Daar heb je niet bij stilgestaan, hè? E que bara de Aaron está representado em escritura. Wat vertegenwoordigt de staf van Aaron in het woord? Então nabo dos coisas que está representado. Ik geef je 2 dingen wat het Está vertegenwoordigt. representado na primeiro lugar, juízo. Het vertegenwoordigt oordeel. Pastora bo studia bara de book de provérbio, bota mira ku bara tá na a usa pasutu mucha. Dus je ziet dus wanneer ze het in de spreuken hebben gebruikt, Está representado wordt het juízo. gebruikt om een kind mee te slaan. Dus het staat voor Na oordeel. mesmo momento está representado como tá bara de Aaron, En omdat het dus de staf is van Aaron, vertegenwoordigt het ook é dom de profecia. dus de gave om te preken. Depois está plan me coque de um estudio pa. En daarna gaan we dus dit in de Bijbelstudie helemaal voor je uitleggen. Segundo Bijbel, Dus volgens de Bijbel é remanente fiel promete Jesus vim, zijn de trouwe overblijfselen voordat Jezus komt, tá guarda mandamento nan de Deus. die bewaren dus het geboden van God E tem Kiko, en hebben wat? espírito de profecia. Ze hebben de geest der profetie. Que men de mim não porta guardando mandamento nan de Deus. Dus ik kan dus niet de geboden van God bewaren. E me não tinha dom de profecia, então me tá professado de pueblo de Deus. En ik heb dan niet de gave om te profeteren. En dan Me zeg não ik dat ik het tinha volk van dom de God ben. profecia, En ik kan dus niet de gave van então profetie me não hebben. tá atender que mandamento nan de Deus. En ik bemoei me dus niet met de geboden van God. E mandrete de evangelho Dus de rechterhand van het evangelie tá saúde. is gezondheid. Me não pode comendo saúde, Ik kan dus niet gezond eten. me tá obedecer a Deus. En ik gehoorzaam God niet. Me tá lesse boek nan de hermana White. Ik lees de boeken van zus Ellen White niet. Passou tu ende men ko kumeta. Want het was een mens net zoals ik. Antere me não te remanente fiel. Dan ben ik dus geen Passou trouwe remanente overblijfsel. Tem tour den meu irmão. Want de trouwe overblijfselen van God hebben alles in één. Nós temos noite. Zijn we er vandaag, Ok, broeders en nós zusters? avançar. Dus we gaan verder. A homem que babuque de mo Bijbel. En ik wil nu dat je met me meegaat in je Bijbel. 1 Coríntios capítulo 10. 1 Korintiërs hoofdstuk 10.
Les de mo propia traducción en arriba pantalla que no holandés Dus también. lees het mee in je eigen Bijbelvertaling en op het scherm zie je het in het Nederlands. Escucha bom, mi hermano estimado. Luister goed, mijn geliefde broeders en zusters. Pa sombra mi no quiere Pablo tabisa, mi rumanan, pa boso que da sin saco nos tatanang, tur tabata bou die nubia y tur a pasa door die lamang. Y tur a wordo batisa den Moisés, den nubia y den lamang. Tremendo, mi hermano estimado. Geweldig, mijn geliefde broeders en zusters. Aqui é evangelho da wordo presentado delante. Dus hier wordt het evangelie voor je neus gepresenteerd. Opi cristiano tabisa no, den tempo di Oude Testamento un tatin gracia. Dus heel vaak zeggen mensen, nee, in het Oude Testament was er geen En genade. nanta tabiba guardando de lei en topa esse nanta tingu salva. Dus de mensen leefden door de wet te bewaren en daardoor waren ze gered. Falso evangelho esse. En dat is dus een valse evangelie. Falso testemunho esse. Dat is een valse getuigenis. Sempre gracia existir. Er heeft altijd genade bestaan. Segundo Pablo aqui não, Dus volgens Paulus hier, Pablo tá com a história de Israel. dus pakt Paulus dus het verleden van Israël. É israelita não. Dus de Israëlieten. Prometo na sali wordo batizador de Moisés. Dus voordat zij dus gedood werden door Mozes, Quem não estava tata na Egipto? wie waren zij eigenlijk in Egypte? Escravo, Ze waren slaven. cativo. Slaven. Segundo a escritura, o book de Isaías tabisa nos, Dus volgens het boek Jesaja zegt ons, não estava cativo de dragão. dus ze waren de slaven van een draak. Segundo a escritura, Faraó está wordo considerado como dragão. Dus volgens het woord, dus Farao vertegenwoordigd als een draak. Que men cativo De na slaaf? Egipto. Slaven in Egypte, Door de dragão. door een draak. Dios llamando profeta. Dus God riep toen een profeet Para sacar su pueblo for de esclavitud. om zijn volk uit de slavernij te halen. Saca su pueblo, eliminar su pueblo for de man de dragão. Dus om zijn volk te bevrijden vanuit de handen van de Ora draak. não sali, não tem wordo bautizar. En wanneer ze dus naar buiten gaan, moeten ze gedood Pero worden. o prometo bautismo na mestrasi algo sumamente importante. Maar voor de dood moeten ze iets heel belangrijks Paso doen. Dios su juicio cai na Egipto. Want God zijn oordeel viel in Egypte. E turco a passa de juicio que sano e salvo, mi hermana. En allemaal die dus goed en veilig door deze oordeel zijn gekomen. Assim, algo para não pora wordo, para não pora passa sano e salvo de juicio. Zij moesten dus iets doen zodat ze dus veilig door deze oordeel konden quase gaan. prometo na sali for de Egipto. Wat moesten zij doen voordat ze uit Egypte gingen? Que nanta tem quase? Wat moesten zij doen? Nanta tem com te sangue ne porta. Ze moesten dus bloed smeren aan de E deur. que sangue te representar? En wat vertegenwoordigt het bloed? Cristo Jesus. Jezus Christus. Porque bisami que do Oudo Testamento nós não mira graça. Zien we dan, wil je me dan zeggen dat in het Oude Testament geen genade Não ziet? graça aceita. Dat is toch genade? Ei? Lá que não ganhar, meu irmão. Laat niemand je voorliegen, mijn geliefde broeders en zusters. Deus tem que justificar o pueblo promet. Dus God moet eerst het volk rechtvaardigen. Com seu sangue. Met zijn bloed. Sangue de lam inocente. Dus het bloed van een onschuldige lam. Antoak. Prometo Deus aduna nange lei na Sinaí. Dus voordat God hun de wet gaf bij Sinaï, Deus estava tentando liberar não foi de dragão. moest God hun eerst bevrijden van de draak. Passou Deus den sua sabedoria. Want God in zijn wijsheid, E não pode nabo su lei que tá santo, justo e bom para guardar. want hij kan je zijn wet niet geven Sendo escravo. terwijl je nog een slaaf bent. Bom, não por guardar. Want dan kan je het niet bewaren. Liberação promet. Eerst bevrijding Depois Deus também sabe door de migração. en daarna zegt God tegen door mijn genade Guardo salvar door de bofé. dat je dus bent gered door je geloof De mim, in mij, justiça. in mijn gerechtigheid. Mi poder divino obrando dembo. Dus dan zal mijn hemelse rechtvaardigheid in jou guarda mileio. zal ervoor zorgen dat je mijn wet kan bewaren. Liberação promet, mi irmã. Dus eerst bevrijding, mijn geliefde broeders en Não por zusters. guarda lei sem woord liberar. Dus je kan de wet dus niet Que como que volgen posso, mi irmã, als je niet bevrijd wordt. Het maakt niet uit wat je doet. mira, En vanavond zal je zien multitude mixto quasali voor de Israël. hoe een gemixte gemeenschap uit Israël is Grupo vertrokken. nan de Israelita qua casa cu egipcio. Dus een groepen van Israëlieten die getrouwd Pero waren met nan no a Egyptenaren. convertir. Maar ze konden dus niet bekeren. Nan a ocasionar uma apostasia den e pueblo de Israel. Dus zij veroorzaakten dus afvalligheid in het volk van Israël. Então essa aqui está sucedendo actualmente. En dat gebeurt dus nu ook.
Bijbel te bisa nos. En de Bijbel zegt ons, Dios tinko saka nos voor die Babylonia. God moet ons uit Babylonië halen. Ora Dios saca nos voor die Babylonia, te saca nos door com mensaje En wanneer God ons uit Babylonië haalt, doet hij dat door middel van een a boodschap. alcançar-nos. Om ons te kunnen E bereiken. mensaje ta justificação por meio de fé. En de boodschap is rechtvaardiging door geloof. E mensaje de 3 anos lang die boek de Revelação. Dus de boodschap van de 3 engelen. Ora Dios bisami sali voor die Babylonia. Wanneer God tegen mij zegt, ga uit Babylonië. E ore po seyami. En dan kan hij me Botei verzegelen. kumi? Zijn jullie met mij? E ore po bisami si botas timami. En dan kan hij zeggen, als je van mij houdt, Guarda mi mandamento na. bewaar dan mijn Botei geboden. kumi mi romans tima? Zijn jullie met mij, geliefde broeders Oké. en zusters? Segundo Pablo te bisa. En volgens dit boek zegt Paulus, Escucha bola versículo 3. luister dus goed naar vers 3. E tur a come é mesmo comida espiritual. E tur a bebe é mesmo bebida espiritual. Pa sombra não tabata bebe for de barranca espiritual que tabata siginang. E a barranca que segundo escritura tá quem? En wie is deze rots volgens de Bijbel? Cristo Jesus. Jezus Christus. Agora, tá se que bisa escuta bom, meu irmão, En estima. luister nou goed, mijn geliefde broeders en zusters, wat het Aqui verder zegt. posta sinta. En hier draait het om. Versículo 5 tá bisa nos. En vers 5 zegt ons, Maioria, sin embargo, als het niet waar, maioria de não não tabata agradar Deus. Aunque que nós sali for de Egipto, dus ondanks dat zij uit Egypte zijn vertrokken, aparentemente for de man de dragão, het leek alsof ze bevrijd zijn uit de handen van de draak. fisicamente nós sali for Egipto, sim. Fysiek zijn ze vertrokken uit Egypte, Pero o dragão interno morre. maar de innerlijke draak is niet gestorven. Na me repetir droga. Laat me dat nog een keer herhalen. Nós sali fisicamente Ze zijn fysiek vertrokken for de Egipto. uit Egypte. Pero Bijbel te bisa na não agradar Deus. Maar de Bijbel zegt, ze waren God niet welgevallen. Romano 8 te bisa ende que não pode agradar Deus para você ter sua carne. Dus Romeinen 8 zegt ons dat iemand dus God niet welgevallig kan zijn als ze in hun vlees zitten. carnalmente. Ze zijn dus ze denken met hun Nem vlees. mais que hace não por agradar Deus. Het maakt niet uit. Het Com maakt niet uit outra wat hij doet. Hij kan God nooit palavra, behagen. se me tá carnal, Met andere woorden, als ik vleeselijk ben, não word liber ainda. dan ben ik nog steeds niet bevrijd. Tem espírito que tá controlar minha mente, Er is dus een geest die mijn verstand bepaalt. controlar minha culpa no mesmo momento. En hij heerst ook over mijn E lichaam. tudo o que começa, En al hetgene wat ik me doe, dá de natureza como tem. doe ik dus uit mijn natuur. Cristiano carnal. Dus dat is een christen die nog in het vlees leeft. Botei comigo? Zijn jullie met mij? Segundo escritura, Dus volgens het woord, não tabata agradar Deus. Versículo 6. bij vers 6. Versículo 6 avisa nos. En vers 6 zegt ons, Agora é costan aqui a suceder como Kiko. als wat? Como exemplo para o mundo venidero. Als een voorbeeld voor de wereld die zal komen. Como exemplo para nós descendentes não guta divin. Als een voorbeeld voor onze nakomelingen. Para que exemplo? Da botima Bijbel? Voor wie is deze voorbeeld? Corrigime no. Herstel me dan. Corrigeer mij dan. para corrigime. Is hier niemand om mij te corrigeren? Segundo escritura te bisa, Dus volgens het woord zegt het, é exemplo het is een voorbeeld para mim cubo awe. voor jou en ik vandaag. Outra palavra, Dus met andere woorden, lo que está para escrever, wat hier staat, a queda como ilustração, is dus als een voorbeeld gebleven, advertência een waarschuwing para mim cubo. voor jou en mij. Passou a mim cubo está cometendo o mesmo erro que Israel antigo. Van jij en ik maken dezelfde fouten als Israël in het verleden. Nós tem? Zijn we er? Ok. Esta bisa nós é motivo de com é exemplo para nós. Het vertelt ons waarom het een voorbeeld is voor ons. Para nós não tem de seguir, esta bisa para nós não tem desejo para coisas malo. Het zegt dus dat we geen verlangen hebben naar de kwade Maneira dingen. não tabatatim. Awe costa bem, versículo 7. En nu komt het bij vers 7. Esta bisabu e não seja adorador de ídolo. Hey? Wanturato. Hé, wacht even. Que men die Israelita na que tabata adorar ídolo. Dus waren deze Israëlieten afgodendienaars? Não tabata adorar outro Deus. Ze- Como Elohim. Ze aanbaden dus andere goden die geen Elohim zijn. Irmãs, estima, Bijbel te bisa nós. Mijn geliefde broeders en zusters, de Bijbel zegt ons. Versículo 7. E não seja adorador de ídolo maneira algum de não.
Escucha bom amor. Luister nu Wat goed. Dios ta planta é contexto de ídolo. Dus kijk goed waar hoe God het hier over praat, over afgoderij. Juist? Wat unda é contexto ta sigi enquanto ídolo kinang. En zie hoe deze context verder gaat over Kiko afgoderij. taba ta ídolo of algum je ídolo nang di Israel. Dus wat waren de afgoden van Israël? Kinan taba ta asi. Wat deden zij? Kinan taba ta ting den ang coração. Wat hadden ze in hun hart? Lago no sigi esse text. Laten we de tekst verder Esta lezen. pisa maneira algum de nang tabatata, maneira ta paraskibi, é pueblo a caicinta a bom pasikiko. Wat ging het volk doen? Pa comer. Om te Mirumanas eten. tima. Mijn geliefde Esta pisa broeders en pa zusters. comer e beber Om te e alanta para pa goza dinambida. Kinangasi, Wat hebben ze gedaan? nang alanta pa comer Ze stonden op om te eten e beber. en te drinken. Pan disfrutar pouco. En om een beetje te genieten. Nabisa. Dat zeiden ze. Aha. Agora, En nu? Mirumanas tima versículo de sunta bisa nos, mita bolbe repetir pabo. Mijn broeders en zusters, in vers 11 wordt het volgende gezegd. E costan aqui a soso de kunang como exemplo e nanga wordu skirbi como spertamento para nós, riba kende e finan die siglo nang aqui, e siglo die finan aqui, abin. Agora, segundo nos tema, Dus volgens onze thema, nos tema está adorando Dios falso de templo de Dios. aanbidding van valse goden in de Como tempel van está se God. compreender assunto aqui? Hoe kunnen we dit Mira na begrijpen? onde coisa que está desarrollando também chega meu irmão Zien we acima. dit, waar dit naartoe gaat? Primeira pergunta, que significa idolatria? Dus eerste vraag, wat betekent afgoderij? Segundo dicionário, Dus volgens het woordenboek idolatria betekent é afgoderij adoração de ídolo como se fuera de Deus. is het aanbidding van een afbeeld, Amen. terwijl we denken dat het God is. Idolatria pecado, pecata, Afgoderij is een e no zonde mesmo momento é abominação para Deus. en het is tegelijkertijd ook een gruwel É voor God. pecado de idolatria, Dus de zonde van afgoderij a adoração de ídolo. is dus aanbidding van een Então, beeld. você mira que significa ídolo, En je gaat zo meteen zien wat een idool is. algo que você adorar como se fuera de Deus. Dus iets wat je aanbidt alsof het God is. Que porta adorando outro Deus, Dus je kan een andere God aan het aanbidden zijn, pensando que o verdadeiro Deus você adorando. denkende dat je de werkelijke God aan het aanbidden bent. É motivo que cambia vira Deus falso e abominação tá. Dus de reden waarom het verandert naar afgoderij en Den mi mente God die altijd mee eens is met degene wat ik tá doe. Deus que também eens com o sistema de Bíblia. Dus deze God zal het eens zijn met hetgene wat ik doe. Tá Deus que também eens com o sistema e come, Dus deze God gaat akkoord met hoe ik eet, mi sistema e bebe, hoe ik drink, mi sistema e viste, hoe ik me kleed, mi sistema e papia. hoe ik praat. Kiko come poasi, Wat ik dan é ook doe, Deus que tá eens com ele. daar is deze God het mee eens. Hey? Oké. Então ele te vira mi ídolo. En dan wordt het dus mijn idool. Ele te vira mi Deus. Het wordt mijn God. Ele te bisabo En het zegt ons, idolatria. dus afgoderij Então prática religioso is een religieuze praktijk. den qual culto ta wordo rindi of duna. Dus waar er dus bepaalde dingen gegeven worden. Ja, isso é culto ta adoração. Dus een soort aanbidding wordt gehouden. Ta wordo duna na ídolo. Dus er wordt aan één idool aanbidding Você gegeven. sabe é o. En luister nu hier goed Você naar. sabe que a mi cubo muito provavelmente tá pegado em je. Van dit is iets waar wij vaak dus in zitten. Amor Liefde e admiração en bewondering. enorme que você sente para persona of para algo. Oh, dus hetgene wat jij dan voelt voor een persoon of iets. Amor Dus liefde. e admiração. Liefde en bewondering. Grande de coração. Dus heel groot in het Que hart. você sente que bom polaga En dat je dat voelt dat je dat niet los kan para laten. persona Dus over een persoon of para algo. of voor iets. Que men di persona Dus een persoon, por tami ídolo, kan dat dus mijn idool zijn? algo porta mi ídolo. Kan iets ook mijn idool zijn? You name it, e porta panha, Noem maar op, kleding. e porta comida, Het kan eten zijn. e porta bebida, Het kan drank e zijn. porta kiko que porta comi no que
agabay. Het kan wat dan ook zijn wat ik niet Miti los wil mas laten. amor pe koi kupa Jesus kwa muripa. Ik heb meer liefde daarvoor dan voor Jezus No voor mij is pala gebay. gestorven. Ik wil het niet Pero bote loslaten. mira di kung minopola gebay we noche. Maar je gaat vandaag zien waarom ik Paso niet los kan corda, laten. Dios promete que la bautizar su pueblo door de Moisés. Dus want bedenk goed, wanneer God zijn volk heeft gedoopt door Mozes, Liberación ta tingu bin promet. moest eerst bevrijding plaatsvinden. Bote kumi? Zijn jullie met mij? Que me wak mi rumana stima. Dus kijk goed, geliefde broeders en Ave zusters. noche nos ti comprende. Vanavond gaan we begrijpen Hopi di nos ting amor. dat heel veel van ons liefde hebben. Pero esa que tu no te amor agape de Dios. Maar dat is dus niet de agape liefde Esa van que te God. amor mundano. Maar dat is de wereldse liefde. Esa que te admiración mundano. Dus dat is de wereldse bewondering Pa algo voor iets que está tomando el lugar de Dios de nos corazón. die de plek van God inneemt in ons hart. Quanto rato? Let op. Ora nos sigue den het tema aqui. Dus wanneer we dus verder gaan in deze thema, Se nos vai de boek de Ezequiel capítulo 4. als we dus naar het boek Ezekiel hoofdstuk 14 De gaan, boek de Ezequiel capítulo 4 aqui. dus in het boek van Ezekiel hoofdstuk Para 14, bom, Ezequiel é profeta. dus bedenk goed, Ezekiel is een profeet. O profeta estava a acostumbrar, Dus deze profeet was gewend, o gente estava a bem cinta na sua pia continuamente. dus dat mensen constant aan zijn voeten kwamen zitten. Que hora que anda aqui bem cinta na sua pia, En wanneer de mensen bij hem aan zijn voeten kwamen zitten, está receber revelação de Deus. en dan ontvangt hij openbaring van God. E essa aqui está louca que o pueblo está verwacht. En dat is hetgeen wat het volk Quando vai verwacht. cinta na pia de profeta, Dat wanneer ze gaan zitten aan de voet van de nós profeet, cai cinta diante do profeta, wanneer we gaan zitten voor de nós tem profeet, mensagem de Deus. dan krijgen we een boodschap van God. Hey? Nós tem mensagem de Deus. We krijgen dus een boodschap van God. Kiko estava tem mensagem. Wat was de boodschap? Então, aqui bota mira que o líder de Israel kan chegar ser profeta. En hier zie je dus dat de leider van Israël bij de profeet is Então, gekomen. sabe anciano não. Hij zegt dus de oude der dagen, A chegar ser profeta. die zijn dus bij de profeet Para gekomen. receber mensagem de profeta. Om een boodschap te ontvangen van de profeet. Dá-me para trabalho de noite. En laat me je vanavond Que vragen, propósito vai vir a campanha que we? met welk doel ben je vandaag naar deze campagne gekomen? Para escutar a voz de Deus. Om te luisteren naar de stem van God. Aí me sabe, tem boa notícia, meu irmão. Laat me je zeggen, er is goed nieuws, mijn broeders en Pastor, zusters. você escuta a voz de Deus. Want je luistert naar de stem van Deus não God. vai mostrar nos condição. God zal ons onze conditie Pero laten zien. ave MS tem remédio para nos condição. Maar hij heeft vandaag gelijk een medicijn voor Pero onze o único conditie. costa, Maar het enige is, me não tenho que cair de trampa de Israel. ik moet dus niet in de vallen vallen van Israël. Dê-me sua experiência de Israel. En dus door dezelfde ervaring van Israël. Reconhecer, Erkennen, liberação. bevrijding, Reconhecer, erkenning, sanação. heiliging, Reconhecer, reiniging. salvação. En bevrijding, redding. Ezequiel capítulo 4. Ezekiel hoofdstuk 14. Esta bisa nós, mi rumana, estima na mi cueva, so mi dinena, papimente, na mi cueva, rapidamente. Ik ga het even snel voor je nemen, ik heb het hier niet in papierment, dus Ja. zoek het even op. Ezequiel capítulo 4, Dus escrevia. Ezekiel hoofdstuk 14, noteer het. Esta bisa nós, En het zegt ons, anto algum anciano de Israel a vencer caminho e a cair cinta mi dilante é profeta. dus voor de profeet. Na cair cinta dilante é We profeta. kwamen dus zitten voor de profeet. Anto, Bijbel te bisa nós, En de Bijbel zegt ons, e é palavra de Senhor a llegar na mi bisando. en het woord van God kwam bij mij en het zeide, Kiko Deus tem de bisa ne yunan de Israel. wat heeft God te zeggen tot de kinderen van Israël? Deus te bisa profeta, En God zegt tegen de profeet, Judiende. zoon van de kinderen van de Ezequiel mensen. te worden ja Judiende. Hij wordt dus de kind van de mensen genoemd. Judiende. Kind van de mens. E homber nang aki apone nang hey wanturatu. Hé, wacht eens E even. homber nang aki apone nang idulo nang Dus deze mensen hebben hun afgoden geplaatst bien nang coração. in hun hart. E nang apone e piedra de trompecar de nang iniquidade dilante de nang cara. Miru manstima, Mijn geliefde broeders en zusters, bosa kiko tapika, weet je wat zonde is? bosa kiko tapika, Weet je wat zonde is? picatum cos transcendencial. De zonde is iets wat door blijft gaan. Wak, transcendência significa Dus, transcendentie. trascendência. Mi não sa compa não sei no holandês, pero a mim conhece na espanhol. Transcendência, me deve leg Oké. uit kiketa. Is goed, ik ga het woord Transcendência uitleggen. tá algo que vai mais allá. Dus dat is iets dat verder gaat dan hier. Dus het werkt door. Dank je. Deus tá transcendental,
Dus God is iets dat in Dios ons está doorwerkt. mucho más allá, En hij is des te pero en meer el daar. mismo momento está inminente, está presente. Maar hij is dus hier bij ons aanwezig. Picar, De zonde la mesma cosa. is hetzelfde. Picata, trascendencia. Dus de zonde werkt Esta ook vai door. muito más allá de lo que nós imaginamos pensar. Het gaat veel verder dan wij hadden E no gedacht. mesmo momento tem não presente. En op dat moment is hij dan weer in het, voor Bijbel je. te considera picar como lepra. Dus de Bijbel vergelijkt de zonde als lepra. Me tiene de mi sistema, Ik heb het in mijn systeem, pero me não sabe. maar ik weet het niet. Lepra ton cosco botin, Lepra heb je. na nicho porque ta cai bon sames. Je neus kan afvallen en je weet het niet eens. Boreta cai bon sames. Je oor valt af en je weet het niet. Ah? Ei? Essa aqui tá picar. Dat is zonde. Waki Bijbel te bisa nos mi romano stima. En let goed op wat de Bijbel ons hier zegt, mijn broeders en zusters. Nang idulo nang undeta. Dus waar is hij? Den nang coração. Versículo 4. Na me sepa rapidamente. We gaan naar vers 4. Ik zal het Esta snel bisa nos na lezen. versículo 4. Papia kunang ibisanang. Assina Senhor Deus tabisa. Qualquer gente de casa de Israel cupone su ídolo nang naunda. Waar Den als we su afgoden coração plaatsen in hun hart, pone a pedra de trompecar de sua iniquidade delante de sua cara e depois bem cerca. O profeta, a mim Senhor lo contesta, é cubim, segundo a multitude de sua, idolora. Que me nota dus het is niet één. múltiple ídolo, meu brother. Maar meervoudigheid is Você que meerdere. significa? Weet je wat het Que betekent? me wa, que ora botem de coração de Bijbel. Dus wanneer je dus hoort over de hart in de Bijbel, Esta é referência de mente. en dat zegt ons dat dat is Que hetzelfde als het mente, a verstand. mente tá cobrir, Dus het verstand is helemaal bedekt, testa, dus helemaal com vol multitude de ídolos. met een menigte met afgoden. Ah, nós te deal com Vandaag zullen we het één behandelen. Passou muito tempo para o tour, Pablo. Want ik heb geen tijd om ze allemaal te behandelen. Agora, En nu, versículo 5 da bisa nós. vers 5 zegt ons. Waki que picar aqui tá. Dus kijk goed naar hoe deze zonde is. Para mim, gara é casa de Israel na seu coração. Na Deus que conhece nós, Waar wil God ons pakken na vandaag? nossa mente que conhece nós. Bij ons verstand, daar wil hij ons Logo, hebben. a mim como me está cuidando mais que tudo construir o mundo aqui. Hetgene wat wij Deus que gara tem na mente. hetgene wat wij met onze hart Deus que moeten tem bewaken is ons verstand. liberação de mente. Dus God wil een bevrijding in ons verstand. Ah, we que se. Vandaag wil hij het doen. Botei comigo? Zijn jullie met É mij? de para mim gara é casa de Israel na seu coração. Pa sombra tur abandonar-me panang ídolo nang. Como você quer Deus te sentir? Hoe denk je dat God zich zal voelen? Como você quer Deus te sentir com pueblo que está professado e está seu pueblo? Dus hoe denk je dat God zich voelt terwijl een volk die zegt dat ze zijn volk zijn, Nang coração está llena com ídolo. maar terwijl ze in hun harten gevuld zijn met afgoden. Deus que traz liberação para casa de Israel. Dus God wil bevrijding brengen voor het huis van Sempre Israël. chelo a luta para trazer liberação. Dus altijd heeft de hemel gestreden om bevrijding te Ja, brengen. die outro Deus não kunanta para servir. Bevrijding voor alle andere goden die ze aanbaden. Não sei? Zijn we er? Agora, meu irmão, estima. Het is nu, mijn geliefde broeders en Ora, você zusters. decálogo tem, Dus wanneer je dus dit nu, de decálogo de 10 geboden. dus als je nu de 10 geboden vasthoudt, Ja, ora, você tem, meu irmão, estima. wanneer je dit dus vasthoudt, Bijbel te começar que mesmo conosco Juan a começar de 1 Coríntios 10, Pablo. dan begint de Bijbel precies met hetzelfde Ja. waar Johannes mee begon in 1 Passou Corinthians recorda 10. que São Pablo Dus bedenk goed dat Paulus, a que experiência de Israel dus hij heeft de ervaring van Israël genomen. aplique, ja, den Corinthians na subida, den su tempo. Hij heeft het dus in zijn tijd, bij Corinthiërs in zijn E tijd, também te conta para nós, toegepast. En het telt ook voor ons de nu. como te bisaba sina. En waarom zeg ik Wat dat nu? é decálogo te começar? En let goed op hoe de wet hier begint. É te bisaba na versículo 2. En het zegt het bij vers 2. Amita Senhor, por Deus. Quem de ha sacado for de terra de Egipto, for de casa de Kiko.
Van welk huis? Esclavitud. Vanuit Com outra slavernij. palavra, Deus está avisando, a mim te sunco tá librado de bopicar. Dus met andere woorden zegt God, ik ben degene die je bevrijdt van je Pastor, zonde. Egipto te representa picar, mi Want irmã, Egypte vertegenwoordigt zonde, mijn a broeders mim en te zusters. sunco tá librado. Ik ben degene die je A bevrijdt. mim te sunco a correbo na bomang isacabo. Ik ben degene die bij je hand hebt gepakt en je hebt bevrijd. A wo Deus tá do nabe saki. En nu geeft God je dit. Bono martin outro Deus mi dilante. Je mag geen andere goden hebben voor mij. Genonan dinge decalogo. Dus een van de nee's in de geboden. Lobono. Je zal niet. Ting outro Deus mi dilante. Je zal geen andere goden hebben voor mij. Bijbel te bisa nos no tra ningún manera imagen grabada pa bomes. Ni nada semejante na lo que tem arriba den cielo, ni abau riba terra, ni den e água de terra. Bau de terra. E te bisa nos o wana versículo 5. En het zegt ons nu bij vers 5. Escucha bom. Luister goed. No adoranan ni sirvinan pa sombra a mi Senhor bo Dios taken. Ik ben wie? Deus jaloers. Ik ben een jaloerse God. É Deus aqui nós está servindo. En dit is de God die wij dienen. E bobo bisami kiko kuboke. En je kan me dus zeggen wat je A wil. mi cubo momento dado de nos vida. Dus jij en ik op een gegeven moment in ons E leven, quizás ainda en misschien nog steeds, apone outro Deus, Deus o dilante. hebben dus andere goden voor God geplaatst. Sim, irmã, estimado. Ja, mijn geliefde É broeders en simples hecho que zusters. nós estima nos vida mais com Jesus. Het feit dat we meer van ons leven houden Nós dan está van Jezus, ponendo outro Deus, Deus o dilante. dan plaatsen we alle andere God voor God. É simples hecho que nós está gusta, nós está admirar Messi, Dus het simpel feit dat wij Messi bewonderen, Cristiano Ronaldo, dus Cristiano Ronaldo, you name it, quase football players dus daar. noem maar op, maakt niet uit welke voetbalspeler. Que nós está gusta by wege bala mais com a igreja, Als we dus liever naar een voetbalwedstrijd gaan dan naar de ela kerk, vira parte de Deus de nós. dan is dat dus ook een deel van God Votei voor ons. comigo? Zijn jullie met mij? Agora, En nu? se você vir back no book de Corinthians, Als je nu met me meegaat naar het boek guarda que o Korinthe, book de bisa nós, que essa aqui tá voorbeeld para mi cubo. dus bedenk goed, het zegt het is een É voorbeeld voor jou en mij. waarschuwing para mi cubo de siglo presente aqui. Het heeft een waarschuwing voor jou en mij in Ja. onze eindtijd. Agora, ora boco é meu irmão estimado sombra Pablo, En nu als je ernaar gaat kijken, mijn broeders en zusters van Paulus, lo que Pablo tá papia de 1 Coríntios 10, wat Paulus dus vertelt in 1 Corinthians 10, está sendo referência na experiência de Israel antiguo. dus verwijst hij dus naar de ervaring van Israël van het verleden. De capítulo 32 de Éxodo. Dus in het boek 32 van Exodus. Caminho de pueblo aqui, meu irmão estimado, depois de a passar de experiência com ela sali foi Egipto, Dus wanneer het volk van Israël dus uit Egypte is vertrokken, na passa de la mancora worden bautizar, gingen ze dus door de Rode Zee en zo werden ze gedoopt. toch é pueblo aqui a seguir de condição estranho. En toch ging deze volk in een rare weg. Como te punta bom mês comporta possível? En dan vraag je je af, hoe is het mogelijk? Na unta é cozen com sangue. Ze hebben dus bloed gesmeerd aan de raamkozijnen. Na hora justificar. Ze zijn toch rechtvaardig? Na passa de la mancora, Ze zijn dus door de Rode Zee gegaan. na hora do bautizar. Ze zijn gedoopt. Verificar com a mesa de poder de Deus. Dat betekent dus dat ze de kracht hebben van Como God. porta possível? Hoe is het dan mogelijk? Depois de experiência aqui, Dus na deze o ervaring, pueblo tá cai de picatro. dat deze volk toch weer in een zonde valt. Que passa, meu irmão? Wat is er gebeurd, mijn geliefde broeders en zusters? Aqui a Bíblia te diz nós em Éxodo capítulo 32, meu Dus let goed irmão. op wat de Bijbel ons zegt in Exodus Nós 32. te lemos versículo 1. We lezen vers 1. Ja? E te diz nós, En het zegt ons, agora ora que o pueblo amira, que Moisés atarda para ba for de cero. E pueblo reuni ron de Aaron e Abisé, bang mira, traha para nós Deus. E Deus aqui na hebreu, dus deze één God in het Hebreeuws, é Elohim. dat is Elohim. Kiko que me indica que Elohim. Wat betekent het dat het Elohim is? Segundo o pueblo de Israel aqui, Dus volgens het volk van Israël não está adorando o verdadeiro Deus. zijn ze dus de werkelijke God aan het Passou eta aanbidden. bisabu, Want het zegt ons, que lobai nos delante, want deze zal ons voorgaan. passou Moisés aqui, e homem que saca nos for de terra de Egipto, nos aqui para de je.
Agora você que lê esse relato biabou, Dus wanneer je dus deze verhaal verder gaat lezen, bota mira que ende na que de na mente, dus dan zie je dat deze mensen in hun verstand, segundo nang, volgens hun, door die traum bise de ouro, dus door een kalf te maken van goud, nang ta sie Elohim kwa saka nang voor de Egypto. dachten zij dat ze daar Elohim maken die hun heeft gered Pero uit con Dios Egypte. falso. Maar dit is een valse God. Pa sombra wak mi rumana stima, denk na mente, Want kijk dan mijn broeders en zus, in hun verstand, nan sistema de culto, dus de manier waarop ze aanbidden, no ta agradable pa Dios. zou dus welgevallig zijn voor de Heer. Pero Dios di ku Moisés, Maar God zei tegen Mozes, e pueblo ku abo asake, dus die volk die jij uit Egypte hebt gehaald, ela corrompi. die is dus slecht. Awo wak mi rumana stima. En kijk nu goed, mijn geliefde broeders en Bijbel te zusters. bisa nos, De Bijbel zegt ons, e pueblo reuni rondo di Aaron. dus het volk kwam samen rondom Aaron. E pergunta ta awe, En de vraag is dan vandaag, kente Aaron nang actual? dus wie zijn de Aaronen van vandaag? Pa sombra Aaron tambe corrompi unto ke pueblo. Want Aaron ging ook de fout in samen met Aaron het volk. ta tinku reprender nang corrigir nang, Dus Aaron die hun moest corrigeren bisa na no wanturatu, en berispen en zeggen van, ho, wacht a bisa even. nang bing me. En die- Trece boso oro na no. Die zei, nee, kom maar, breng jullie goud maar. Ela corrompi. Dus hij was ook fout. Awo Bijbel te bisa nos ku Moises a tarda. En de Bijbel zegt ons dat de Mozes te lang duurde. Ayera nos ten un tema mi ruman chati, Dus gisteren hebben we een thema gehoord, zuster ku Chatty. papu akwe, Die papa heeft e verteld. parti ku un noble. Dus hij Abai had, un teraleu. hij had het over een nobelman die is vertrokken naar een ver land. Tati un tardang sinang. En duurde dat ook niet lang? Aqui também tati un tardangsa. En hier duurt het ook niet lang? Hey? E pueblo que tá na unda, En waar is het volk? den desierto. Ze zijn dus in de woestijn. Unda nan tinkubai. Waar moeten ze naartoe? Canaan. Ze moeten naar Canaan. De periodo pa Canaan llega Canaan, Dus in de periode om Canaan te die bereiken, un tardangsa. is het niet te lang. De tardangsa aqui, Dus door deze e vertraging pueblo un pora sigimas. kon het volk dus niet meer verder Na gaan. habria fo. Dus ze gingen uit elkaar. Nan guarda ribe líder spiritual. Ze hebben niet gewacht op een Moisés aqui geestelijke nanta leider. representando Cristo Jesus. Dus Mozes vertegenwoordigt hier Jezus Agora que Christus. nós está passando de un desierto, Gaan we nu ook door een e woestijn? mundo aqui tá un desierto. Deze wereld hier is een Unda woestijn. ami cubo tinku llega. Waar moeten jij en ik naartoe gaan? Canaan celestial. Wij moeten naar de hemelse Como Canaan. nos condição tapa chega Canaan celestial? Hoe is onze conditie om Canaan te kunnen bereiken? Nós está adorando outro Deus dentro do templo de Deus. We zijn dus andere goden aan het aanbidden in de tempel van God. Então, já me tá bulle parte na guipa bawa que passou nós vai terminar. Ik moet deze stuk overslaan, van we moeten eindigen. Pero me não pode bulle 5 versículo 6 pabo. Maar ik kan het dus niet overslaan zonder over vers 6 te Você hebben. acorda que Pablo disse na 1 Coríntios 10? Weet je nog wat Paulus zei bij 1 E Corinthians 10? pueblo sinta para comer e beber. Het volk ging zitten om te eten en te E drinken. fiesta. En te feesten. Aqui En hier? tá louco que o assunto que está passando, Pablo apresentou de 1 Coríntios 10. Dus dit is hetgeen, hier is het gebeurd. En Paulus vertelde het in Corinthiërs. O texto de Bissanos, En de Bijbeltekst zegt ons, versículo, que me bisawari? welke vers zei ik net? Versículo 6. Vers 6. Então Bissanos, sumanice, En het, na lanta trempan e oferecer ofrenda nan quimá, e a 13 ofrenda nan de paz, e o pueblo assinta para comer e beber, e a lanta para gozar. Agora, me tem uma parte sumamente importante aqui. ik geef nu een heel belangrijk deel van hier. Una nanga sinha é parte de lanta trempa aqui. Waar hebben zij dus geleerd om vroeg op te staan? 5 minutos, me oké. 5 minuten, ik kom Una zo. nanga sinha é parte de lanta trempa aqui. Dus waar hebben ze geleerd om zo vroeg op te staan? Na Egipto. In Egypte. Pero na Egipto guardo sinha Maar in Egypte hebben ze dus geleerd para lanta trempan om vroeg op te staan, para encontrar com solo. om de zon te gaan ontmoeten. Para ser Deus de Egipcio nang, Want de God van Egypte, de Deus solo. dat is dus de zonnegod. E bise de ouro kunatra. Dus dat beeld wat ze hebben, de kalf die ze hebben gemaakt van goud. de bise de ouro, Dus op de hoofd van die kalf, tem placato rondo. daar zit een ronde plakkaat op. E placato rondo está simbolizar solo. En deze ronde plakkaat vertegenwoordigt dus de zon. Na trai bise de ouro, Dus ze hebben deze kalf van goud gemaakt. nanta adorando solo no mesmo momento. En ze zijn dus op hetzelfde moment de zonnegod aan het aanbidden.
Jammer kom ik in 5 minuten zo, mijn romans te maken. Jammer dat ik alleen 5 minuten heb, mijn geliefde broeders en zusters. Kunnen we het nog een beetje verlengen? Wat is de cuenta? We gaan kijken naar de rekening. Wacht, dat introductie zomaar na wat Ik gaf alleen maar een introductie hier. Bang. Oké, we gaan verder. El pueblo sinta pa comer, baby. Het volk ging dus zitten om te eten en te drinken. Vamos aqui com mais inspiração da bisanos. We kijken verder wat inspiratie ons zegt. Guarda que o decálogo da bisanos. Bedenk goed wat Lobo de no 10 tem geboden ons outro zegt. Dios midilante. Je zal geen andere God hebben voor mij. El pueblo aqui, meu irmão, estima. Dus dit volk, mijn geliefde broeders en Nan zusters. Dios, nan ídolo, nan tata de coração. Dus hun afgoden staat in hun hart. Então, vou que me diga de contexto de comida com bebida, Pablo. En nu ga ik het hebben in het context van Então, eten en se não que drinken. lagabai não cosco Dios abisa, não tá bom para minha saúde. Want als ik iets niet wil loslaten dat God zegt, dat is niet goed voor mijn Me tem gezondheid. amor mais precoce e culpa Dios. Dan heb ik meer liefde voor dat ding dan voor God. Ante Dios abisami, En God zegt tegen mij, den mi gracia, in mijn pa genade, medio de bofé, door jouw geloof, se botas estimar mi agora como liberado, als je van me houdt, nu dat je hebt bevrijd, guarda mi mandamento na. bewaar dan mijn geboden. Inspiração da bisanos. En inspiratie zegt ons, É obrigação que nós temos para com Deus. dus de verplichting die wij met God Tá hebben, de apresentar nos culpa is om ons lichaam te presenteren, com Xuxa então Jesus vai limpar a hora que vem em sua segunda venida. vuil, en dat Jezus daarna gaat Não, é reinigen que wanneer hij nós temos komt. que apresentar nos culpa com Hoe moeten we ons lichaam presenteren? limpe, puro e sano. Schoon, puur en É heilig. die assunto que nós guardo compreender. En dat is dus toen in die tijd niet A begrepen. mi cubo não está compreendendo o assunto aqui, meu irmão. Jij en ik begrijpen dit niet. É também sabe, é a única razão para qual nós podemos desfrutar de mais bendição do Senhor. Het zegt dus de enige manier waarop we dus beter kunnen Não, sorry, genieten. que nós não está desfrutando de mais bendição do De Senhor. reden waarom wij dus niet genieten van al de zegeningen van God. É também sabe, é que nós, para sombra, nós não está ponendo atenção na luz Dat is omdat we geen aandacht schenken aan het licht. que o awardo do nana nós. Die dus aan ons is gegeven. Com a luz. Welk licht? Ele não de vida Dus de gezondheidswetten. e ele não de saúde. Dus de wetten van het leven en É decir, gezondheidswetten. irmão, direito de evangelho, nós que wipe. Dus de rechterhand van het evangelie willen we Nós weghalen, não willen we queremos wissen. Daar willen we niks mee te maken Então nós hebben. também sim, tur sábado, se bisando que nós está guardando de sábado. Maar we komen elke sabbat naar de kerk en zeggen, nou, we bewaren de É sabbat. também sábado, na quebra com mirumão estimado. Het zegt dus, wanneer je dus één gebod breekt, Bota quebrando o tour. heb je ze allemaal verbroken. Me tenho corrente que pau. En ik moet een beetje rennen met je. Aqui me tem mostrado de book de Hechos não. Hier in dit boek ga ik in Handelingen laten zien. De book de Hechos não. Dus in het boek Handelingen. É diácono Esteban. Dus is de slaaf Stefanus, de dienstknecht É Stefanus. a trobe experiência de Israel na capítulo 32 de Éxodo. En we hebben het weer over de ervaring van Israël in Exodus 32. Na versículo 39 te bisabo. Bij vers 39 zegt hij, Unda nan tabata ting nan Dios nan. waar hadden ze hun goden? Ito bisabo e nós tata nang notava ta quer a obedecer, mas a rechazar e den nang coração, wow. Wow. Den nang coração na volve Egipto back. Dus in hun hart zijn ze teruggegaan naar Egypte. Kama wabo po sa life Babylonia, Dus je kan uit Babylonië gaan, fisicamente, fysiek gezien. minta adorar iba ja domingo mas. Ik aanbid niet meer op de Pero zondag. siendo de pueblo de Dios, Ik ben dus tussen het volk van God. mi coração ta den Babylonia. Maar mijn hart zit nog in Babylonië. Mi mente ta den Babylonia. Mijn verstand is nog in Ai, mi Babylonië. ta guste carne. Oh, ik hou van die Mi vlees. polage. Ik kan het niet E loslaten. comida. Het E eten, bebida. het E drinken, sistema bisti. het kledingstijl. Ai, min kelage. Ik wil het niet É porque loslaten. tem niks mee te maken com salvação. Dit heeft niks te maken met redding. Hey? Hè? Que passa que pueblo aqui nanto? Wat is er dan hier met het volk gebeurd? Bijbel te bisabo na versículo 40. En de Bijbel zegt dan bij vers 40. Bisando Aaron traha Dios nang panos kulobay nos dilante pa sombre Moisés aqui kuasaka nos for di Egipto nos nosa que capasa DJ. Awak, ora você ler e contexto aqui. Dus wanneer je deze tekst dus verder gaat lezen, Aqui tá bisabo dor kunang a
tra ebice di oro. Dus hier staat dus dat wanneer ze dus die kalf van Ora goud você hebben igreja gemaakt, bem 42. wanneer het verder gaat naar Este 42, bisabo te exército de cielo nan tata adorar. het zegt dus dat ze dus de hemelen aan het aanbidden Que waren. Dios mayor es un kunanta estima egipcio nanta estima Dios solo. Dus dat was dus de zondegod waar ze van houden. Nanta ta adore. Ze waren het aan het aanbidden. Door die tre ebice di oro. Dus door deze kalf van Tremendo mi goud. rumana estima. Geweldig, mijn geliefde broeders en zusters. Awor meeting bulum parikos pa bo En ik moet een paar aantal dingen overslaan. De boek di 1 Corintios 6. In het boek 1 Korintiërs 6. Name si bun pregunta. Laat me je een vraag stellen. Kiko abota kere kubo kurpata. Wat denk jij dat je lichaam is? Nos turta bise te tempel di Espiritu We Santo. zeggen allemaal dat het de tempel is van de Heilige Geest. Conhame Espiritu? Hoe heet de geest? Conhame Espiritu? Hoe heet de geest? Espiritu Santo. De Heilige Geest. Den el lugar santíssimo, In het Allerheiligste, nos tahanha e presença de Deus está habitar. daar vinden we dus de aanwezigheid van God. Onde é presença de Deus tem que habitar awe. Waar moet de aanwezigheid van God Qual wonen? parte de bo corpo tem que habitar? In welk deel van jouw Awo lichaam moet se het corpo leven? está débil, Dus als het lichaam zwak is, afetar como lesana. dus verpest met Para ziektes, mim, mas para mim causa, door mijn eigen door oorzaak, de meu sistema door mijn levensstijl, egípcio e babilônico, door mijn systeem vanuit como Egypte está en Babylonië, comendo e bebendo e vestindo, terwijl ik me nog steeds zo kleed, drink en com eet, Espírito Santo por habitar em nós. hoe kan de Heilige Geest dan daar binnen wonen? Hey? Bijbel te bisa, En de Bijbel zegt, nos corpo te templo de Espírito Santo. ons lichaam is de tempel van de Heilige Geest. Nos corpo me será agradável para Deus. Ons lichaam moet welgevallig Na zijn voor mesmo God. momento, amigo, bom irmão, estimar, En op hetzelfde moment, mijn geliefde tem broeders en que zusters, glorificar Deus den nos corpo e nos mente. moeten wij God verheerlijken in ons lichaam en ons verstand. De boek de 1 Corinthians, En het boek 1 Korintiërs, en mesmo capítulo 10, dus in hetzelfde hoofdstuk 10, Pablo está terminando versículo 31, bisando assim aqui. Paulus eindigt bij vers 31 met het volgende. Assim nanto, seja que o bolso tá come of bebe. Seja que o bolso tá come, me quer para traduzir isso Oké, aqui. bom. Of je nu eet of drinkt, Of kiko que o bolso tá of assim, wat jullie dan ook doen, assim turcos para glória de Argenis. doe dit allemaal ter ere van Argenis. Não anda. Waar? Assim turcos para glória de Deus. Doe alles ter ere van God. Revelação capítulo 14, versículo 6 te 7 te bisa nós. Dus openbaring 14, 6 en 7 zegt Doe ons, glória. geef hem eer. Sendo de dia na de expiação, Dus in de verzoeningstijd amigo botin que glorificar Deus. moeten wij God E para verheerlijken. nós por glorificar Deus, meu irmão estimar, En om God te kunnen verheerlijken, mijn broeders en cana que zusters, evangelho, moet je dus met het evangelie botin wandelen, cana que mandrete de evangelho. maar ook met de rechterhand van het Bono evangelie. bisa botar salvar, Je kan niet zeggen dat je então gered bono bent, tem nada de atender com a saúde. terwijl je dus niks te maken wil hebben met je Nós não gezondheid. tem arte nem parte com salvação. En zeg dat het niks te maken heeft met je Se redding. me não está glorificando Deus, Als ik God niet aan het verheerlijken ben, me por dentro reino de cielo. kan ik dan binnentreden in het koninkrijk van God? E mesmo book de Coríntios da bisa nós, Dus hetzelfde boek van Korintiërs zegt ons, como que tempo, é curva de templo de Espírito Santo, dus omdat de tempel van de Heilige Geest, se amigo bo destruir o templo de Espírito als Santo, jij en ik de tempel van de Heilige Geest vernietigen, amigo bo destruir o curva de Espírito Santo, als jij en ik het lichaam van de Heilige Geest vernietigen, Deus, meu irmão estimar, God, dan kan God, mijn geliefde o broeders en roubo de dolor zusters, e tristeza, en dan zal hij met heel veel pijn en verdriet tem que destruir me. mij dan moeten vernietigen. Esse é o que a Bíblia te avisa. Dat is hetgeen wat de Bijbel zegt. Pero boa notícia aveta, Maar het goede nieuws vandaag que is Deus não quer destruir amigo. dat God jou en mij niet wil vernietigen. Deus quer para amigo, God wil dat jij en ik, meu irmão estimar, mijn geliefde broeders en zusters, worden salvar den seu reino. dat wij gered worden in zijn koninkrijk. E me terminar que texto na Pablo. En ik ga eindigen met deze teksten. Romano capítulo 2, Romeinen hoofdstuk 12, versículo 1 e 2. vers 1 en 2. Pensei me te roga boso romanan, En daarom smeek ik jullie broeders pa en medio zusters, de misericordia nan de Dios, dus door de genade van God, pa apresentar boso corpo nan como sacrifício nan vivo dus om je lichaam als een levende offer te e offeren aan je, santo,
en heilig, aceptável para Deus, dus welgevallig voor Heer. qual tá vosso serviço de qual tá vosso serviço espiritual de adoração. En dat is jullie geestelijke aanbidding. Sim, e não seja conforme o mundo aqui, En wees dus niet zoals deze wereld, maneira é israelita não pagano, net zoals de heidense maneira é Israëlieten, babilônico não, dus net zoals de Babyloniërs. mas Deus tá bisa amigo awe. Maar God zegt tegen jou en mij Mas vandaag, seja transformar para meio de renovamento de vossa mente, maar wees vernieuwd door de vernieuwing van je caminho verstand. de Santo Espírito de Deus tem que habitar. Daar waar de Heilige Geest moet wonen. Ora que nós worden renovar em nos mente, En wanneer we dus vernieuwd worden in ons door verstand, de praticar nos fé. dus door onze geloof in Ora, uitwerking te irmã brengen, Sandra, ja, nós por comprovar en dan kunnen wij dus bepalen que está bom e agradável e perfeita vontade de Deus. wat dan de goed en de perfecte wil van God is. Sim, essa aqui, meu irmão estimado, Zonder dat, mijn geliefde broeders en nós não zusters, podemos compreender o plano de salvação. kunnen wij de reddingsplan niet Nós não begrijpen. podemos compreender o santuário. Dan kunnen we het heiligdom niet E à begrijpen. noite, meu irmão estimado, En vanavond, mijn geliefde broeders en se zusters, a botava uma persona als jij dus een persoon was, e tá persona of een persoon bent, que a destruir o templo de Deus, dat je dus de tempel van God hebt vernietigd, que a adorar outro Deus, dat je dus andere goden hebt que a aanbeden, pôr outro Deus de templo de Deus, dat je dus andere goden in de tempel van God hebt e geplaatst, chamada de Deus à noite tá dan is de roep van God vandaag que equilibrado voor de Egipto, dat Hij je wil bevrijden uit Egypte. que equilibrado voor de Babilônia, Hij wil je bevrijden uit Babylonië. que justificado, Hij wil je rechtvaardigen com justiça perfeita. met zijn perfecte rechtvaardigheid. Bota desse já de aceitar isso aí. Ben je bereid om dat te accepteren? Manhã me inta com Deus o poder. Morgenochtend met Gods wil. Nós temos candidato na de entregar na vida para meio de bautismo. Hebben wij kandidaten die hun leven gaan overgeven door middel van de doop. E se a noite de sala aqui, En als vanavond iemand in deze zaal of aanwezig, online com tawak, of online die aan het kijken is, tem gente que bisa Senhor, en als er mensen zijn die zeggen, Heer, o Espírito Santo papi diretamente na meu coração. uw Heilige Geest heeft rechtstreeks tot mijn hart gesproken. Durante 7 dias nang aqui, Gedurende de afgelopen 7 dagen babinta señalar mi condição. bent u dus mijn conditie aan het blootstellen. Mi não posso salvar mi mes. Ik kan mezelf niet redden. Abo só por salvar me. U bent de enige die mij kan redden. Mi que entregar mi vida nabo. Ik wil mijn leven aan u overgeven. Tem gente de sala aqui que tá bisa Senhor, toma mi awe, Is er iemand hier vandaag aanwezig die zegt, Heer, cambiar mi, neem mij transformar vandaag, me. verander mij en transformeer Está mij. disposto para drente água na bautismal, Ik ben bereid om het doopwater in te gaan. para me entregar mi vida. Om mijn leven over te geven. E se tem outra pessoa que tem, Als er hier vandaag iemand aanwezig que já bautizar, die al gedoopt is pero tá bisa Senhor, me que rededicar mi vida de moment a. en die zegt, ik wil weer mijn leven weer in uw handen plaatsen. dia mais, Nogmaals, lanta para me também a oração, Papa. sta dan op, dan wil ik voor je bidden. Se você bisa awe noite, Als je vanavond zegt, Senhor, Heer, me que entregar mi vida volledig na mo. ik wil mijn lichaam helemaal volledig aan u geven. Me que rededicar mi vida na mo. Ik wil me weer aan u toewijden, Heer. Me apone outro Deus por delante. Ik heb andere goden voor u geplaatst. Nós também a oração. We gaan bidden. A mim não sabe, irmão, pero Ik weet niet, broeders en o zusters, Espírito Santo conhece o coração. maar de Heilige Geest kent je hart. Então, essa aqui que eu estou luta, En Hij weet wat jouw strijd is. eu não posso ganhar. En je kan hem niet voorliegen. Tá sincero Wees eerlijk. e entregar sem reserva na Deus. En geef het zonder terughouden aan God over. Me que chama nosso irmão Papo delante, Ik wil onze broeder Papa naar voren roepen, por guia nós deu uma palavra de oração. dat hij ons met onze woord van gebed kan uitspreken. Láganos rezar. Laten we bidden. Eterno Senhor e Deus, Onze eeuwige God en Heer. a noite nós estamos sumamente agradecidos O Heer, we zijn vandaag heel erg dankbaar. para a maneira, Senhor, como a manifestar em lugar aqui. De manier waarop u dus hier aanwezig bent, Heer. Senhor, boa usa, bo servidor Argenis a noite de uma maneira poderosa. U hebt uw dienstknecht Argenis op een krachtige manier gebruikt, Heer. E va papia na cada persona seu coração a En noite. u hebt tot elk
eens zijn hart gesproken, Heer. Senhor, não tem dúvida que o Espírito Santo move de lugar aqui. O Heer, er is geen twijfel dat uw Heilige Geest aanwezig is. E toca coração não de uma maneira, Senhor, todo-poderoso. En de hart op een krachtige manier heeft geraakt. E a noite, ó Deus, En vanavond, o Heer, tem gente na quinana zijn er mensen hier que quizás está lutando de um coração com a decisão dus die misschien strijden met de beslissing para seguir Cristo. om Jezus te A volgen. noite nós te pedimos, Senhor, fortalecer no coração. Vandaag willen we u vragen, Heer, om een hart kracht te geven. Donar coragem. Geef hen moed. E Senhor, ajuda-nos para estar disposto para passar over de todo obstáculo. En geef hen de kracht om over alle obstakels te gaan. Para sombra não que está junto com Cristo. Omdat we dus samen met Christus willen zijn. Quizás tem personas Misschien zijn er personen o Senhor não está lutando com qualquer coisa na vida. dat ze misschien aan het strijden zijn met iets in hun E leven. que o Senhor não tem mestre de vitória arriba e coisa não aqui. En dat ze dus overwinningen nodig hebben hierover. Tata Santo, En o Heilige Vader, fortalecendo versterk hun e livra-nos en bevrijd hen for de qualquer coisa. van wat het ook Que is, não Heer. porta experienciando. Waar ze ook doorheen gaan. Que não porta lutando com ele. Waar ze dus mee aan het strijden E zijn. Senhor, guia-nos na pia de cruz. En leid hun naar de voeten van het kruis. Assim é que não por entregar um coração completo e sem reserva nada. Zodat ze hun hart volledig zonder reserve aan u kunnen geven. Quizás tem algum de nós hoje noite. En misschien zijn een aantal van ons vandaag, Tem situação que quizás das trova nós de chegar a Jesus. terwijl er misschien situaties zijn wat ons belemmert om bij Jezus te komen. Problema que está montonando nos dilante. Dus problemen die voor ons staan. Estropando nos de mira Jesus. Dus ons tegenhoudende om Jezus te kunnen zien. Ajuda-nos para Senhor, apesar de tudo problema não é. Help ons, Heer, dat ondanks al deze problemen, Conosco compreender. dat wij kunnen E begrijpen por meio de fé nós por mira mais allá de escuridade. dat wij door geloof dus veel verder kunnen zien dan die E duisternis. Senhor, com o poder de vos Santo Espírito, En o Heer, door de kracht van uw Heilige Geest, quebra passador de toda escuridade. breek door heel die duisternis E pini na Jesus hoje noite. en kom naar Jezus vandaag. Amanhã, Deus que Senhor, nós temos fiesta grande. Dus morgen, Heer, hebben we een groot feest. Cheluta de fiesta. Dus de hemel heeft feest. E nós estamos met gozo de nos En corações. ook wij hebben blijdschap in ons O hart. Espírito Santo ahala, Senhor, diferente alma nang biadinkuna. Uw Heilige Geest heeft verschillende zielen naar binnen geroepen, Heer. Nang amira que não tem nada mais melhor que entregar een coração na Jesus. Ze hebben gezien dat er niks beter is dan hun hart volledig aan u E over te nós te geven. pedimos, Senhor, ajuda-nos para perseverar até na final de caminho. En wil u vragen om hen te houden om standvastig te blijven tot aan het eind. Te hora que nang drinta bau de água nang bautismal. Dus totdat ze dus door het doopwater heen gaan. E que o Senhor ora que nang pimpa fo. En o Heer, zodat wanneer ze naar buiten gaan, Nang por receber de Santo Espírito. dat ze van uw Heilige Geest kunnen ontvangen. Por capacitar nang para dar stap nang Senhor que nang tem que dar. En dat u hun kan toerusten, zodat zij de stappen kunnen nemen die ze moeten nemen. Den direcção de vida santo. Dus de richting van een heilig leven. E assim é que Cristo não pode até final. Zodat we dus met Christus tot aan het einde kunnen Te gaan. hora que Cristo vem. Totdat Christus komt. E que não pode viver com ele para sempre. En dat ze dus met hem voor eeuwig Nós kunnen leven. todos podemos viver com Cristo, Senhor, para sempre. Zodat wij allemaal met u kunnen gaan leven, Jezus. Cosa de bendição não que água primentino, Senhor, de dia de boa En dat we kunnen genieten van de zegeningen die u ons hebt beloofd. Dank je para tu recostang aqui. We bedanken u hiervoor, Heer. Senhor, perdonanos de tu nos falta. Heer, vergeef ons voor al onze zonden. Limpia-nos de tu injustiça hoje noite. Reinig ons van alle ongerechtigheden. Assim é que vos escuta nossa oração. Zodat u ons gebed kan verhoren. Nós te pedimos aqui em nome de Jesus. Dit vragen wij in de naam van Jezus. Amém. Senhor. Amen, amen, amen. Amen. Dank je por oração, meu irmão Papo. Amen. Bedankt voor het gebed, broeder Papo. Quero agradecer cada que a vinha hoje noite. Ik wil iedereen bedanken die hier aanwezig is. Deus bendicionamos a cada God zegen jullie rijkelijk. E tur quando uma decisão também para seguir Jesus. En iedereen ook die de keuze hebben genomen om Nossa Jezus te oração volgen. está para Deus, você é a decisão que demos ao coração. Ons gebed is dat de Heer deze beslissing in ons hart kan verzegelen. E a noite, meu irmão, En vanavond, mijn broeders en nós zusters, de AWN Ministry zijn wij van AWN Ministries e Igreja Boa Notícia. en de gemeente Bonoticia. Quero agradecer a cada que a dona você aporte durante a campanha aqui. Wil iedereen bedanken die hebben bijgedragen aan deze campagne. Pero não acaba. Maar het is nog niet aan het einde Amanhã gekomen. que Deus que é parte bunta.
Morgen zal het goede deel zijn. Si bopor, Als je kan, nota van harte welkom aan Janko Joske. dan ben je morgen van harte welkom. Abotame po experienciar fiesta gozoso. Zodat je deze vreugdevolle feest ook kan Y ervaren. compañía e candidato nang ko tabay entregar ng vida pa medio di bautismo. En de kandidaten kan ondersteunen wanneer zij dus onder de doopwater gaan. Na Señor sea gloria. Dus alle eer aan de Heer. Dios bendicionado sa. Dat God jullie rijkelijk mag zegenen. Amen. Amen. Okay, no sabi kanti-kanti tema. We Tanting ko no sa saliendo, no sabi kanti-kanti tema. zingen het themalied terwijl we dus naar buiten gaan.